Dit koos wel eens een draak van een uitzending weer. Ik zie in heel veel kale kapjes op het schaap. Dat is niet toevallig. Dat is niet werk, toch? Dat is mijn werk, ja. Dan eigenlijk alles wat te maken heeft met kaalheid. Dus mensen die ziek zijn, mensen die hoorproblemen hebben. Dat soort dingen. Dat is eigenlijk mijn serieuze vak. En dan doe ik nog aan theaterwerk. Dat verklaart dus ook de kisten vol met pruikjes. Het theater, ja. Ja, inderdaad. En wat we door op de tafel... Oh, ik vind die laarsjes die zijn leuk. Leuk, hè? Ja! Ja. Kijk, daar zitten de tronen nog op van de laatste vroliezetting. De tronen? Ja, nu hebben we heel veel gebruikt, de laatste vroliezetting. 30 jaar hebben we dat gedaan. De flanellen lapjes. Oh ja, door. Is dat een flanellen lapje Dit wat is er het liet? originele flanellen lapje. Ja. Dat hebben we 30 jaar gedaan. En het wordt tijd dat we achter de geraniums gaan zitten. Ik geloof er niks van. Hé, maar even voor de duidelijkheid, voor de lui die niet uitzitterd zien. Ja. Wat zien, of wij zien, beter gezegd, de flanellen lapjes. De flanellen lapjes, dat zijn vrouwen die uitzitterd, die het hart voor de waslovend hebben. En die 30 jaar geleden een vrouwenzitting zijn gaan organiseren. Dat wordt toen nog helemaal hot en noem maar op. Nou, dat hebben we 30 jaar gedaan met heel veel succes. Ieder jaar een ander thema gehad. We hebben heel veel metgemaakt samen. Heel veel spas gehad, heel veel leuke dingen samen gedaan. En nou, nu hebben we gezegd, de laatste zitting. En we hebben nu als thema de eeuwige jeugdprinses. Dus we kennen heel wie doorgaan met. En wat zie ik dan door op de cupjes? Zit er een eeuwige jeugdprinses bij? Dit is de eeuwige jeugdprinses. Ja. Volgende week in de Kenjerop loop van met. Dus eeuwige jeugdprinses. En dat blijven we eigenlijk doen. En de is net, zie ik, meerderjarig. Dus ja, de mux... Nou, na de pilsje drinken. Kijk. Na de putje weer. En de eeuwige jeugdprinses heeft dan ook die schattige leersjes aan? Die eeuwige jeugdprinses heeft de schattige leersjes. Het pakje heb ik toes. Dat hangt net hier op de zaak. En dus dat blijft een verrassing. Mm-hmm. Ja. Dat is nog nooit vertoond, dat pakje. Ja, we hebben het al een keer vertoond. Ja. Hey, dan leed er nog iets. Een kuffertje met... Ja, dat is toch een zwemvest? Nee, dat is een... Of een reddingsvest? Een reddingsvest. Ja. Als je ooit in een vliegtuig hebt gestapt, dan dat ze van die veiligheidsdingen moest krijgen. Er zijn ooit flannel geweest met de flanellen lapjes. Uh-huh. Daar hebben we opnames. Daar hebben we ook hele leuke pakjes van. Opnames van gemaakt. Op YouTube staat een prachtige film met een flannel air. En nou, dan zou ik zeggen, zo. Dan hebben we alleen maar met gelachen. Heel Amsterdam met gekeken. Dus dit weet ook precies wie ze dat doet moest leggen met dat reddingsvest. Heel goed, dan moest je kijken op het filmpje. Oké. Ja, even op het filmpje kijken. Daar zijn ze dan, de stewardessen van Flannel Air. Vol vreugde en harmonie storten zij zich op een nieuwe werkdag. Noem het een vakantiedag. Anjo, de wets wie dit programma heeft, Ja. dus we komen eigenlijk... Voor de kas. Voor de kas. Dus waar wil ze beginnen? Hoe wil ik beginnen? Even denken. Ik wil beginnen, denk ik. Even kijken. Ik wil van de midden beginnen. Ja. Ik heb een heel leuk pakje. Al heel oud. Het is ook de oude Waslovskas. En dit is het pakje van Tante Annie uit Tudder. Oh, niet Oesbennekom, maar Oetudder. Tante Annie uit Tudder. We zijn het ooit geweest, is Boerenbroelof. En in Midden-Limburg, zo ver vanaf komen, is dat niet zo bekend als Noord-Limburg. Maar toen hebben we Boerenbroelof gedaan. En toen was ik de sokkertand. Aha. En toen was ik Tante Annie uit Tudder. En Tante Annie uit Tudder had zo'n
taart, zo'n taart gebakken. Toen nog tijd nog door Guus Ragen, een bekend figuur en zitter. En dan hebben we de hele vastlovend hebben we met die taart gelopen. Een echte taart? Een echte taart, ja. Dus dat vond ik echt een super mooi pakje. Wie zoekt die taart van de zoekertante? Ja, 3 logen, hè? Ja, maar 3 nog logen, een paar dagen. Wie zoekt die taart goed? Nee, die zoekt nog 1 dag al niet meer goed. Die wordt helemaal... En de slagroom zal wel zo zijn. En de slagroom, ja, die hebben we af en toe bijgesproken in de slagroom. Ja. Hoe zou ik het zeggen? De stang heeft bijna de geest gegeven. Ja. Maar nog helemaal niet. We kunnen nog helemaal doorgaan. Een oude. Dit is ook echt heel oud. Zo zijn de vlekken. en Sonic, wat ze vroeger aan als klein kind. Dat is echt heel oud. Heel oud. Maar... Ik ken je Sonic, denk ik, voor dat. Ja. Ja. En is dat de spaghetti van mam of zo dit er overheen gegaan is? Nee, ik heb dat geknooid natuurlijk. Dat snap ze wel. Dit, en ik even denken, Flinkpops heeft er ook eens geweest. We hebben een festival gehouden, dat was ook heel leuk. Er was een heel grote brug op. We hebben een festival gehouden, die bij mij achter in de tuin. Ook leuk. Met een vaste oven? Met, ja, ook met de flanellen lapjes. Oké. Oh, ik heb nog een pakje, dat is dan van dochter, die wil ik ook eens afzetten, die ook vastlopen. Kastje weer dicht. Ja, en een ander kastje. En dat is nog een kastje. Hier hangen dan weer de pakjes van de harmoniekes. Dit is van mijn dochter. Die heeft ooit een feestje gehouden. Samen met haar vriendje waren ze een iconic duo. Dat waren Oompa Loompa en Charlie en de chocoladefabriek. Toen hebben we, is de politie ook aan de deur geweest van, wat is dit voor een feestje? XXL, ook heel leuk. Daar kent ze alles mee doen. Baywatch. Oh ja, Pamela. Pamela, ja, daar ben ik nooit geweest, Pamela. Nee? Nee. Wel XXL, maar niet Pamela. Nee. Nee, maar daar kent ze wel hele leuke dingen mee doen. Ook absoluut. Even kijken, wat hebben we nog? Al de huidjes. Hier zitten allemaal de huidjes in, de tasjes in. Heeft zich nou al die pakjes aangehad? Bijna wel, ja. Ja, eerlijk gezegd. Ja. En dan heeft ze me net ook nog verteld dat ze heel veel weg is gedaan al. Ja. Ja, maar als je het ouder bent, hè, dan heb je ook heel veel pakjes. Dus dan moet ze beginnen als je dat ook gaat verlaten. Alhoewel, die ken je nu al ondertussen ook al veel pakjes hebben aangehad. Even van nog. Oh, dus die shoppen wel eens in mams kleiertas. Mam kan even komen kijken. Pakje nodig. Dus dat doen we dan ook. Even kijken. Maar wie leuk is dat, Anjo? Dat die Ja. eigen kinderen in die pakjes rondlopen. Sowieso, hè? Ja, toch? Ja, sowieso. En de familieband gaat nog verder, want hierachter de pupjes is die een naaimachine, Ja. heel oud. Van mijn oma. En door maak ik pakjes mee. Daar heb ik pakjes met gemaakt. Maak ze nu ondertussen op een nieuwe machine toe. Maar de machine is ja, voor mij heel veel waard. Geweldig. Ja. Ja. En in het koffer erachter heb ik allemaal kleine vaste lovenspakjes wat je maakt van mijn kenner. Dat houd ik ook in dat koffer. Dat kregen ze als ik misschien ooit oma mocht werden. Dit is een echte ouderwetse oudwever pakje. Ja, even kijken. Nog wat? Nee, dat is het wel ongeveer, denk ik. Ja. En dat licht paarse met die frutseltjes erop. Dit? Oh, dat is geweldig. Dat is ook goed. Mooi, hè? Kale jurkje. Wauw. Ja. En de onder, wat heet de onder? Nog een kleedje. Oh ja, dat durft al niet. Ja, kale jurk voor gewoon als je in wilt optreden. Eigenlijk is het zo met de vaste loven, dan ga ik altijd denken, wat ga je doen? Dan ga je geen onder. Dan vult ik gewoon in, toch? Ja. Ik vul altijd wel in. En dan wel een ideetje. Tot slot, Ja.
Zou ik eventueel nog eens bij dich aan mogen kloppen voor een pruksje? Dat kent ze, ja. Ja, mag ik ooit mijn blonde lokken kwijtraken, dan Ja. kan ik bij dich terecht voor een... Geen probleem. Oké. Ja, Sherry Zwallen. Snorren misschien ook? Ja.